Oké, mijn lekkere stroopkoekjes, het is weer tijd voor Papi Lingoles met Papi Daryl. En als jij heel veel Antilliaanse vrienden hebt, kan je hiermee meteen aan de slag. Laten we beginnen. Basti lepje. Genoeg met luieren. Oké, genoeg met lui zijn. Oké, basti lepje. We moeten gaan. Het is al tijd. De tijd om te beginnen is begonnen. Laten we gaan. Stop met lui zijn. Basti lepje. Oké, volgende. Unda bakeda. Waar ben jij gebleven? Waar ben je gebleven? Unda bakeda. De feest begon om 7 uur. Het is al 8:30. Waar ben je? Oké? Je weet donders goed hoe we zijn soms. Dus je kunt makkelijk aan hen vragen. Unda bakeda. Volgende. Foi bo assunto. Buiten jouw zaken gaat je niks aan. Foi bo assunto. Waar ben ik gebleven? Foi bo assunto. Ik kom wanneer ik kom, oké? Foi bo assunto is essentieel. Kan jij ook gebruiken. Maar laat niemand je haasten. Zeg gewoon soms foi bo assunto. Als het niet om jou gaat, het heeft niks met jou te maken, zeg je foi bo assunto. Volgende. Toma bo tempo. Neem je tijd. Toma bo tempo. Neem gewoon je tijd. Niet alles hoeft snel, niet alles hoeft meteen en direct, niet alles is urgent. Oké, dus soms moet je gewoon je tijd nemen. Toma bo tempo. Oké, ben je niet op tijd? Toma bo tempo. Jouw probleem. Oké, toma bo tempo. Deze zinnen kan je makkelijk oefenen met je Antilliaanse vrienden.